Perry, in de media hoor je steeds meer over cybercrime, inbraken. En veel bedrijven werken al met Microsoft 365 of Google. Ik zou nou verwachten dat alles veilig en geregeld is. Bedrijven als Google en Microsoft regelen een hele hoop zaken voor je en dat is prettig. Maar ze introduceren ook af en toe nieuwe beveiligingsupdates of juist nieuwe beveiligingsfuncties. En die gaan niet altijd automatisch aan. Het is dus belangrijk dat die omgeving onderhouden wordt en dit soort functies worden aangezet. Daarmee zorgen we uiteindelijk dat inbrekers buiten de deur blijven. Maar als ik nou in die cloud werk, dan is er toch altijd een backup in die cloud. Dus ik kan toch altijd alles terughalen. Leveranciers als Microsoft en Google die slaan de data op meerdere plekken. Maar de klanten zijn alle tijden verantwoordelijk voor een backup. De backups van de leveranciers zijn er namelijk vooral voor gemaakt als er bijvoorbeeld server issues zijn of datacenter issues. Maar niet zozeer als jij een bepaalde e-mail of een document wilt terughalen van een bepaald tijdstip. Oké, maar dat is me wel eens gebeurd in alle eerlijkheid. Hè. De e-mail die heb ik verwijderd, maar dan staat hij toch gewoon in de prullenbak. Absoluut, dan staat hij in de prullenbak, maar dan staat hij voor een beperkte tijd. Meestal zo rond de 30 dagen. Na die 30 dagen is die mail of document echt weg. Dus daarom adviseren wij klanten altijd een eigen backup te nemen. Die blijft maanden tot zelfs jaren kun je dan teruggaan in de tijd. En we maken die backup automatisch elke dag. Okay. Welke kosten brengt dat met zich mee? De kosten zijn erg overzichtelijk, want je betaalt een klein bedrag per medewerker per maand, waardoor je een veilige backup hebt in de cloud. Dat is gewoon voorspelbare kosten. Absoluut. En hoe snel is zoiets te regelen? Als jij vandaag tegen ons zegt dat je een backup wilt, hebben we die morgen actief. Nou, volgens mij moeten we het gewoon gaan doen.